bij YoYo on the Move, het YouTube-kanaal waar we je mee willen nemen naar verschillende plaatsen in Europa. Wat fijn dat je kijkt. We rijden net weg uit Spantenkou in Duitsland en zijn nu op weg naar Polen en we gaan daar naar de prachtige handelsstad Gdansk. Van niets te doen naar te veel medekijkers. Bereid je voor op een reis vol historische plunders, culinaire catastrofes en maritieme mislukkingen. Terwijl we de Hansestad Gdansk onveilig maken op een manier die de stad zich nog lang zal heugen. Als ze ons tenminste niet eerst deporteren. Ahoj! Of zoals ze in Polen zeggen, oni. Nie znowu oni. Veel kijkplezier! Ga rechtdoor naar Polen. Wat is het? Er is een mobiele controle gebeld. Dat mag niet. Bij het oversteken van de Duitse-Poolse grens wacht ons een verrassing. In plaats van een stap terug in de tijd te zetten, blijkt Polen moderner te zijn dan Duitsland. Al onze al voorbereide grappen over slechte Poolse wegen verdampen bij het zien van uitstekende snelwegen en goed geasfalteerde binnenwegen. Polen heeft duidelijk afscheid genomen van zijn Sovjetverleden. Dus John, voet op het pedaal en gas erop. Met een smooth ride kwamen we aan in Gdansk. Welkom in Gdansk, de parel van de Oostzee, waar geschiedenis en overvolle toeristische trekpleisters samengaan. We gaan ontdekken of onze zeebenen bestand zijn tegen de straten van Gdansk, of Benji zijn liefde van zijn leven gaat vinden en of het John eindelijk lukt pierogi te bestellen. Ooit een machtige Hansestad, nu het toneel van onze poging om Polen te veroveren met niets meer dan een piratenschip en onze matroos Benji. Drossen los! We verbleven in Central Apartments, Ogrody and Parking. Een heerlijk appartement op een steenworp afstand van het centrum, maar ook van Dolnie Miasto. Bovendien kan je je auto parkeren in de garage onder het complex, wel zo gemakkelijk en veilig. Zie hier het centrum van Gdansk, waar authentiek en toeristisch samensmelten als wodka en appelsap in een hippe cocktailbar. Deze historische wijk is als een Instagram-filter in het echt. Alles is net iets feller, vrolijker en fotogenieker dan je zou verwachten van een stad met zo'n bewogen verleden. Zie hier de Długastraat, waar gebouwen zo kleurrijk zijn dat je een zonnebril nodig hebt, zelfs als het regent. En het regent vaak, wat verklaart waarom de lucht versierd is met een regenboog aan paraplu's. Niet dat het slecht weer was toen wij er waren. Van felgeel tot zuurstokroze, het is alsof in Gdansk een kleuter met een enorme verfdoos is losgelaten op een architectuurproject. Elke hoek schreeuwt om een foto, wat resulteert in een langzame stroom toeristen die zo gefocust zijn op hun telefoonschermen dat ze tegen elkaar opbotsen. Tussen de souvenirswinkels die vechten om de titel meest kitsche souvenirs vind je nog steeds pareltjes van ambachtelijke kraampjes. Hier kun je handgemaakte sieraden van amber kopen, waarvan de verkoper verzekert dat het echt is en niet gewoon gestolde pudding. Wij wilden pierogi eten bij een lokaal restaurant, maar konden de naam niet goed uitspreken. Dus wezen we maar naar wat de buurman at en dat was heerlijk. Maar of het nou echt Pools was?
Vanavond gaan we de stad en haven verkennen met een authentiek Pools schip. Dat stond tenminste op de flyer, dus we zijn benieuwd. We stappen aan boord van wat we dachten dat een authentiek schip uit Gdansk was. Helaas blijkt het meer op een drijvend IKEA-restaurant te lijken. Compleet met een kapitein die verdacht veel weg heeft van een gepensioneerde volkszanger. Onze kapitein zingt vloeiend zeemans Pools. Helaas verstaan wij alleen toerist Engels. Dus zetten we onze eigen muziek er maar even onder. What would we do with a drunken sailor? What would we do with a drunken sailor? What would we do with a drunken sailor early in the morning? Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor early in the morning. Naarmate de reis vordert, realiseren we ons dat we misschien toch beter een gewone rondvaart hadden kunnen boeken. Maar hé, hoeveel mensen kunnen zeggen dat ze de hele Poolse top 40 uit hun hoofd kennen na 1 boottocht? Maar we zien wel de haven van Gdansk en die is zeer indrukwekkend. Deze maritieme speeltuin, ooit het favoriete handelsplekje van de Hanseaten, is nu Polens grootste zeehaven en de op 6 na drukste van Europa. Hier jongleren havenarbeiders dagelijks met meer dan 50 miljoen ton vracht per jaar, van olie tot pirogi. Met terminals die klinken als een wellnessmenu, deepwater, maar ook binnenvaart en ferry is er voor elk schip wat wils. De haven strekt zich uit over 2000 hectare, wat ongeveer gelijk staat aan 2857 voetbalvelden of 30 miljoen opblaaskrokodillen. Een ware Poolse parel waar handel en historie samenkomen in een symfonie van zeecontainers en meeuwen. Na een mooie vaartocht bij zonsondergang komen we uit bij de Oostzee, ook wel de Baltische Zee genoemd. Europa's eigen gigantische badkuip, waar 9 landen hun teen in kunnen dopen. We come on the sloop John B. My grandfather and me. Around Nassau town we did row. Dit verrassend brakke zwembad met een oppervlakte van 377.000 vierkante kilometer is groter dan heel Duitsland. Ooit het speelterrein van vikingen, nu een paradijs voor ferries en vis. De Oostzee is zo ondiep dat je bijna overal kunt staan, als je 55 meter lange benen hebt. Met een zoutgehalte lager dan de gemiddelde zoutstengel is het de perfecte plek voor zoetwatervissen met een identiteitscrisis. I wanna go home. Why don't you let me go home? When love feels so break up. I wanna go home. I want to go home. Deze zee herbergt zo'n 85 miljoen mensen aan zijn kusten, die allemaal beweren het beste strand te hebben. Van Zweedse eilandjes tot Poolse stranden. De Oostzee is de ideale plek voor wie houdt van een verfrissende duik, mits je een wetsuit draagt. Want warm is hier een relatief begrip. Well, I feel so break up. I wanna go home. I want to go home. So now Hoist up the John B. sails. See how the mainsail set. Call for the captain ashore. Let me go home. let me go home. Let me go home. I want to go home. I wanna go home. Why don't you let me go home? Well, I feel so break up. I wanna go home. Gdansk verrast ons met zijn mengeling van rijke historie, moderne wereld en maritiem genoegen.
Maar we vragen ons af, waar is de oude communistische cultuur gebleven? Vandaag gaan we op zoek naar overblijfselen hiervan. Of ontdekken we dat Lech Walesa en zijn Solidarnosc-beweging deze volledig hebben uitgewist. We zijn in Dolnie Miasto, Gdansk eigen tijdcapsule waar het communistische verleden hardnekkig blijft plakken als oude kauwgom aan een trabant. Deze wijk, ooit het toonbeeld van socialistische glorie, ziet eruit alsof de Koude Oorlog er nog een laatste gevecht levert tegen de 21ste eeuw. Ik moet zelfs toegeven, Dolnie Miasto heeft iets speciaals. Het is rustiger dan de binnenstad van Gdansk, wat betekent dat je hier echt kunt rondslenteren zonder elke 3 meter tegen een andere toerist aan te botsen. Perfect voor ons en onze trouwe schaduw Benji. En de gebouwen hier zijn interessant. Als verwaarlozing een kunstvorm was, zou dit de Louvre zijn. Dolnie Miasto is als een puber die opgroeit naar volwassenheid. Niet meer volledig communistisch, maar ook nog niet helemaal bij de les in het kapitalisme. Hier zie je babushka's die hun hele leven in dezelfde flat wonen, nu buren van jonge ondernemers die authenticiteit zoeken en goedkope huur. De wijk worstelt zich een weg naar de toekomst, met elke gerenoveerde gevel een kleine overwinning op het verleden. Dolnie Miasto, waar je nog steeds kunt genieten van de charme van het communisme, maar dan wel met een goede kop koffie erbij. En dit was dan Gdansk, de stad die je leert dat verdwalen ook een avontuur kan zijn. Waar je geniet van geschiedenis, lekker eten en een hond die je onvoorwaardelijk volgt, zelfs als je geen idee hebt waar je heen gaat. Maar we zijn weer onderweg, nagenietend van onze tijd in Gdansk, de plaats die overstroomt met historie, maar dat ook verrassend modern is. Terwijl we door de uitgestrekte Poolse bossen rijden, zit Benji wat zenuwachtig in zijn bench. Hij heeft namelijk gehoord dat Polen per vierkante kilometer ruim 22,5 keer zoveel wolven telt als Nederland. Onze lieverd vreest dat hij voor de wolven wel eens als Benji-burger op het menu zou kunnen staan. Waarschijnlijk heeft hij te veel Amerikaanse televisie gekeken. McHowell's menu for the true pack leaders. Benji Burger. A juicy bite nestled between 2 buns, perfect for any alpha wolf. Blood shake. For the thirsty hunter, freshly picked from the forest. Wild fries with moonlight sauce. Spicy with a hint of mystery. Buy now, only at McHowell's. Gelukkig verloopt de reis zonder problemen en bereiken we enkele uren later veilig onze volgende bestemming. Nou, dit is alweer bijna het einde van de tweede vlog. Zoals jullie kunnen zien zijn we alweer ergens anders, maar waar precies, dat zie je in de volgende vlog. Nou, en als je het nog niet gedaan hebt, abonneer je op ons kanaal. En we vinden het ook heel fijn als je een duimpje omhoog doet. En dan zeggen we tot de volgende vlog. Tot dan!